Dit is de dag waar alle editors zich ontzettend op hebben verheugd, want we krijgen namelijk nieuwe foto's. Hans de Vries gaat het allemaal vastleggen. We hebben Alice Nijkamp voor haar en make-up. Rekken vol met kleren waar we uit kunnen kiezen. En we gaan als het goed is echt hele mooie foto's maken. Coco in 3 hashtags is meer beauty clown dan beauty queen. Alle kleuren van de regenboog en beter overdressed dan underdressed. Een en al groot, meeslepend, kan niet gek genoeg, kleur, die maakt overal een feestje van. Coco, herken je eerst gestifte lippen dan Coco? Vaak een hoedje, ik heb haar nog nooit in een zwart pakje gezien. En heel veel vrolijkheid en zelfgemaakte dingetjes. Het meest Liesbeth is dat ze echt stijlvol is, maar alles met een knipoog. Altijd op hakken, de meest hysterische, grappige, geestige hakken, die heeft ze altijd aan. Liesbeth is op hoge hakken. Altijd op hakken. Verliefd op Poes Disco. Verslaafd aan Estée Lauder. Jocelyn is echt vrolijk en lief, dat is het eerste wat in me opkomt. En echt een meisje that everybody loves, dat is Jocelyn. 3 hashtags. Altijd op sneakers, nooit de deur uit zonder tekenspullen. En Instagram altijd zwart-wit. Ik zie het leven gewoon zwart-wit. Zwart-wit. Altijd in de weer met tassen vol met smoothies en shakers en weet ik veel. En allemaal gezonde toestand. Lekker sporty, healthy, altijd op sneakers. Daarin kan ik haar helemaal vinden. Aan haar fiets, aan haar bak, aan haar verse sapjes. Mijzelf in 3 hashtags. Sowieso een groene smoothie. Altijd op de fiets. Grappig stil op de redactie. Chic. Altijd perfect, tip-top komt ze op de redactie. Geen vlekje moeheid of iets te bespeuren. Nee, alles is altijd perfect. Meebrit is Chanel. Je altijd verzorgd. De haar zit altijd goed. De make-up zit goed. Kleren goed. Ja, dat is wel mee. Jezelf in 3 hashtags. Gerokt, gehakt en met een vol glaasje witte wijn alsjeblieft. Vaak net op tijd of heel soms net iets te laat, bellend en dan roepend, heeft iemand een batterij? En met mijn laptopje onder mijn arm.